Raymond Dijkstra, ja, voor de tweede keer in een jaar hier rommen worden. Dat is schrikken. Ja, zeker schrikken. Dat is een groot drama. Ja. Wanneer ontdekte je het? Nou, wanneer ontdekte ik? Dan mag ik even goed nadenken. Vreed kwam de eerste signaal een beetje binnen. Ik net alleen, ik denk alle hennenboeren in het algemeen, we staan verschillend scherp te zien. Op alles wat me duidelijk kennen als er iets mis is. Ik hier vreed de middag, ik een peer fjouwer hen. Ja, het is niks fjouwer hen, die zaken door de poorten. En dat zie je net om, want het ben na hen, het rond aan het trein, om zo maar te zeggen. Die fjouwer hen door de poorten, dat voel ik net goed, had ik een paard hadden. Ik net een goed gevoel bij. Maar ja, fjouwer hen is net alarmerend, die door de poorten zitten. Wie ik vreed de jongen, toen hen op stak zitten. Ik dacht, het zie me net lekker. Ik dacht, ik zou weg. Ik weg en peer hen, lijn de PD. Praten we misschien hoe drijf jou hen. Maar ik denk, dit is net goed. Nou, hakken peer hen, van die derde hen, die hak een hier op een hongen. Ja, om te zien wat ik daar niet zien ken. Nou ben ik geen veearts natuurlijk, maar ik hou wel zo vaker een hen van ben pensioen. Ja, daar kon ik geen goed beeld uit krijgen. En ik wist van een keer dat wie ik net zo'n goed beeld. Maar Peer denk, voel me wel op. Ik denk, dit zit me net lager. Nou ja, plaats weer een mooi laat. En dan zit me wat om te rennen. En dan krijg ik Peer ook gesliepen. Nou, zei ze hoe ik in de jachten waarom. Ik dacht, ik moet maar weer even zien. De lijn er alweer, een Peer heen. Nou, ik dacht, zei ze hoe ik nog net de bel. Maar ik denk dat we daar de eerste volgende actie. En toen hak de jongen eerst veeartsbel kreeg ik net te pakken. Ik dacht, nou ik kan zelf, voordat ik wel contact op zit, hoe dat ik net zo moeilijk gedaan. Bij de NVWA? Ja, en alarmnummer stieder was Troy, was belde koest. En we laten belde de NVWA. Bel me op, bel me weer om. En nee, we zien. Ik treed je handen in totaal zo. Nou, ik zei, ik vertrouw dit net. En in samenwerking, snij van weken ben je er al ideeën aan van hier om je heen. Ik loop een stuk af 100 in totaal. Ik zei, je bent al je eind van en ik vertrouw dit net. Wat mij betreft kan wel komen. Ik zou het net eerst dan. Nou, ik dacht van mij persoonlijk ik maar een bekeuring. De rekening ik maar ze komen hier maar. Ja, klinkt raar, maar ik zei, ik weet zeker dat dit net goed is. Vreten met die, even zien, sneunen met die 2 uur winsten er. Toen we inmiddels al een aantal dingen. En zagen we daar staan met die veearts ook van gezondheidsdienst. Nee man, had ik best kijken op. Ja, met de veearts natuurlijk. Nou, die zei al, ik weet het net. De eerste toon was duidelijk. En hoe langer we win, de koers gewoon verschil begon ze al te zien. Dit is hoogpathogeen, zeer besmettelijk. Maar en je gaat erheen, echt dit is echt net best. Dus ja. Toen had ze het test, maar eigenlijk wist je het wel. Nou, die man die zei in al die jaren dat er zo'n ding die er nooit op papier zetten van verdenking vogelgriep. En dat had er nou op zetten. Zo duidelijk weer. Vond hij van wel. Ja, het weet toen nog net of we een paar deden hen heen of zo. Dat voelt op zich nog wel redelijk mee. Dus haast al altijd de hoop van, nou, misschien wordt de uitslag nog goed voor u in elk geval. Maar die jongens om 12 uur bellen ze. Sneun, wie is sneun? Denk ja, sneun en om 12 uur bellen ze van, nou, het is positief. En we komen komen we om 9 uur komen het hele circus. Nou ja, tendoos. Vorige keer wie het laagpathogene vogelgriep. En toen hier is iets van, nou ja, dat had hier moeite mee. Nou begreep je het beter? Ja, ik vind dit vind ik een heel groot verschil. Van zomer, ik eerst al laagpathogeen. Per hen hinder last van de rest net. Die besmette stal, ja, die gaan ze roemen. Maar de gezonde stal ook. Terwijl dat net om elkaar vast zit. Daar heb ik de moeite mee. Toen moest ik echt gewoon echt. Ik trainen in haar. Dat mijn gezonde beesten maken waren. Daar kijk ik absoluut net. Dat kijk net hoe. Dat had ik nog steeds probleem. Maar dat op een dag van jou zeg ik altijd horen.
Nou, hoogpad ook één. En de hen die ben gewoon even zelf ziek. Het wie nou in één stal. En als ik heel eerlijk ben, ik wie sneun jong. Ja, sneun jong ben ik naar de oorstal gingen. Nou, plaatst een baan op heel lampjes en dat is al een prachtig gezicht. Dan zit ze al hier op een stok. En ik zeg, ik koes je dat die hen eigenlijk al in gevecht winnen tegen het virus. Dus dan is het een kwestie van tijd. Ja, dat ze eraan gaan. En dan ben ik blij met zo'n maatregel als dit. Kom je dan het weekend terug? Nou, de hele week voel ik verschrikkelijk dreig. Nou, dat ik dat die afvallen hen eind van wien, heb ik haast net slept. Want ik zeg net eens waar, maar ik ben daar benauwd. Ik ben echt daar benauwd. En ja, nou is het feit eerder dat het zo is. Ja, hoe ben ik er verder onder? Ja, wel rustig op zich. Ik ken dit in principe, kijk dit wel ha. Beter als een keer. Nou ben ze echt, ze zie ik uit een hond. Dit maar we maar zo gauw mogelijk oplossen. En indam je, zodat het net volledig uit de handen rent. Alleen nog, dit een heel groot ding is er nou, de vogels om je zinnen ben al je ziek. Ja. Ja, maar dat is een volle vraag voor zelf. Nou, dit wedstrijd is van hoe nou verder, hè? Nou, dat is een groot maatschappelijk probleem. Want hoe nou verder, als er vogels om je zinnen zitten, die misschien soms op het dak van de stal zitten. En die ben ziek, die hebben positieve dragers. Hoe net te wijzen dat die vogels voor de D gaan. Alle vogels gaan lang naar D, maar het virus is al hier bij hun. Ze zijn al hier positief. Had ik me verteld, nog een iets fjerken, een hinderfjerken of weet ik wat. Dan kan het zien toen het virus deel ontzetten. Hoe zullen wij dat voorkomen, maar snel? Dit is gewoon een groot probleem. Dit is echt een groot probleem. Ja, voor jou, hè, om wet te beginnen. Ja, dat is sowieso een groot probleem, denk ik. Want wij zijn nu haast een jaar lang. Want ik krijg voor het genaaien hen. We zitten sowieso een protocol. Op zijn snelst denk ik 3-4 maanden over draaien kunnen in theorie. Maar dan ben je hen te krijgen. Ze zijn er net. Dat zal op zijn minst ze hebben het gauw 20 weken. Verder wijzen, uit alle partijen meewerken willen. Of wij verder kennen. Ja, dan wil de moeder verder gaan. De moet op zich wel. Wij gaan sowieso gaan we daar wel weer mee aan de slag. Om de stal weer vol te krijgen. Maar ik nog moet had in daarna, dat weet ik niet meer. Maar we zetten eerst weer op en we zetten de boel weer in gang. Omdat we daar gewoon geen keuze hadden.